Beste kijkers, welkom bij Scheldemondig, ons praatprogramma. Vandaag een hele energieke uitzending met Ruben Haverbeke, leefstijlcoach van No Time Fit. Hoe ziet uw leven voor en naast No Time Fit eruit? Goh, voor No Time Fit, ja, ik ben Ruben inderdaad, bedankt. Voor No Time Fit heb ik op het Swing-college gezeten, VWO gedaan, daarna gaan studeren, de ALO gedaan, Academie voor Lichamelijke Opvoeding. En ik kom uit IJsendijk oorspronkelijk, geboren en getogen, gestudeerd in Den Haag en daarna voor de liefde verhuisd naar Sluis. Ik wil in IJsendijk gaan wonen. Oh, nou ja, dat is zeker aan te raden, bruisend centrum. Je mag me een keer rondleiden. Nou, dat kan ik zeker doen. In ieder geval, ik ben gaan samenwonen met mijn vriendin in Sluis. En we hebben een klein hondje, een heel lief klein cavaliertje, die daar samen met ons woont. Wat is een cavaliertje? Een cavaliertje is een klein hondje met hangoortjes. En die hebben heel zachtaardig, lief karakter. En daar gaan we een paar keer per dag even een klein stukje mee lopen. Eigenaar van No Time Fit. No Time Fit, wij doen eigenlijk personal training. Personal duo training, dus eigenlijk lesgeven aan 2 mensen tegelijk. En training geven aan groepjes tot 6 personen. Dus we houden het eigenlijk kleinschalig, zeg maar, onze training. En waarom is dat? Omdat wij zien dat er al heel veel faciliteiten zijn voor mensen om zelfstandig te trainen. Ja, en wij denken dat er ook behoefte is en dat, de afgelopen jaren laten dat ook wel zien. Aan iets meer begeleiding, dus iets meer intensieve begeleiding. En daarnaast doen we ook leefstijlcoaching. En dat is dan een programma wat eigenlijk vergoed wordt, zeg maar, vanuit de zorgverzekering. En daarin gaan we niet met de mensen specifiek sporten. Dat kunnen ze wel bij ons doen, maar we gaan ze echt coachen. Dus we hebben coachgesprekken en presentaties over een gezonde leefstijl. Dus vandaar dat ik mezelf ook leefstijlcoach noem, inderdaad. Ja. Wat doen jullie allemaal om die leefstijl op gang te brengen? Dat is heel erg wisselend, omdat dat ligt er natuurlijk aan wat de klant wil bereiken. Als iemand zegt ik wil afvallen, dan gaan we in eerste instantie inzoomen op de voeding. Maar soms zijn mensen nog niet klaar om in te zoomen op de voeding, omdat ze bijvoorbeeld nog veel te veel stress ervaren. Moeilijk nee kunnen zeggen, veel te veel dingen doen en eigenlijk helemaal geen tijd hebben om met de voeding bezig te zijn. Ja, en dan moeten we dat eerst oplossen. Het komt ook voor dat mensen bijvoorbeeld heel slecht slapen. Ja, als mensen slecht slapen, dan dat heeft eigenlijk invloed op alles. Hè. Het kan op het humeur invloed hebben, maar ook op hoe ze dingen onthouden. Maar het kan ook invloed hebben als mensen langs een Lumpia-kraam fietsen en denken van, dat ruikt lekker, ik haal even een Lumpia. Terwijl als ze misschien uitgerust waren, hadden ze gedacht, ik heb net gegeten. Dus het kan alle kanten opgaan eigenlijk wat dat betreft. Ja. Ik ga het niet geheim houden voor de kijker. Jij bent mijn leefstijlcoach. Dat klopt. En naarmate je iets vertelt, zullen we soms heel kort daarop inzoomen hoe het voor mij is om jou als coach te hebben. Welke doelen ik heb bereikt. Ja, vertel. Ik stel voor dat we eerst naar een filmpje gaan kijken van 2 mensen, een echtpaar, die vragen beantwoorden. De vragen hebben we eruit geknipt. En die ook bewegen en dat laten we ook zien tijdens dat zij vertellen. Ik ben benieuwd. Ik heb het filmpje ook nog niet gezien. Ik ben Inge van Overmerk, ik ben 33 jaar, ik kom uit Terneuzen en ik ben personal trainer bij No Time Fit. Nu 1, reset. Je mag dus voor mij weer onderhands. Als jij zegt bovenhands fijn. Het is in principe hetzelfde. Ik heb voor No Time Fit gekozen, omdat het hier persoonlijke begeleiding is. Kleinschalig. Dus we sporten met z'n 2 in 1 ruimte. En dat is gewoon heel prettig. En ik ben No Time Fit via social media tegengekomen. En de persoonlijke begeleiding en de kleine ruimte met toch alles voorhanden. Dat is een plus.
Ik vind de begeleiding top. En waarom, zou ik eerlijk zeggen. We doen een half uur trainen. Ja, wat ik zelf heel erg prettig vind, is het coachen tijdens de oefeningen. Die vind ik heel erg prettig, waardoor ik echt gestimuleerd word. En ook hoe ze de training op je lichamelijke mogelijkheden afstemmen. Dat vind ik heel belangrijk. Mijn doel was onder andere afvallen. Ik ben onder jouw coaching afgevallen van 105 naar 89 kilo. En mijn doel is om er nog ongeveer 10 kilo af te krijgen. En daar mag ik rustig een half tot een jaar over doen. Mm-hmm. Ja, nou ja, goed. En daar gaan we gewoon verder mee aan de slag. Frits, ik ben wel benieuwd hoe heb jij het ervaren, de coaching? Goed. Wat ik ervaren heb van mezelf is dat ik het moeilijk vond. Naarmate ik verder ben gekomen in 3 jaar tijd, is mijn dieet veranderd in een gewoonte. Ja. Dus aan het begin was het heel erg moeilijk om je aan een dieet te houden. Ja. 4 boterhammen eten tijdens de lunch in plaats van 2. En nu is het een gewoonte. Ben ik met 2 boterhammen dik tevreden. Ja, dus je bedoelt dat je er 2 bent gaan eten in plaats van 4? Ja. Ja, dus dat is even wennen. Hè? Het lichaam heeft altijd even tijd nodig om daaraan te wennen. Ja, het kan zijn dat je, als je dan net verandert, dat je lichaam zegt van hé, waarom krijg ik geen 4 boterhammen? En dan gaat hij zeggen dat hij meer honger heeft. Zullen we... Maar, ga nou ja, verder? jij hebt die discipline opgebracht om je lichaam de tijd te geven. Nee, ik had geen discipline, maar ik ben eraan gewend geraakt. Ja, nou ja, goed. Dus dat is heel netjes. Dat is heel netjes. Nou ja, goed. Ik ben daar heel trots op. Die meneer van daarnet, die komt nog later aan het woord. Die is veel sneller afgevallen dan ik. Ja, die meneer is heel bijzonder. Wat hij heeft gepresteerd eigenlijk het afgelopen half jaar. Dat is ook echt een uitzondering. Over het algemeen, je zegt ook, het is meer een leefstijl geworden. Streven we ernaar om stapje voor stapje steeds iets kleins aan te passen. Waarvan de klant, dat was jij ook, zegt van ik denk dat ik dat wel vol kan houden. En alleen als de klanten zeggen van nou ik denk dat ik dat wel vol kan houden, dan maken we er in principe een actiepunt van. En dan verwachten wij eigenlijk van de klant dat hij of zij daarmee aan de slag gaat. En vervolgens controleren we dat ook en sturen we bij als het blijkt niet zo te zijn. Ja. Het wordt als het ware een gewoonte. Ik drink nu ook water zonder bubbeltjes. Dat is wat overdreven, maar... Nou, dat is hartstikke goed. Terug naar het pure. Laten we het hebben over voeding. We hebben een hele mooie piramide van jou. Laten we daar eens naar kijken en erover praten. Ja, nou ja, dus dit is de piramide inderdaad van voeding die wij hanteren. Nou, wat stelt dit nu voor? Hè? Want ik kan me voorstellen dat je er misschien wat toelichting bij zou willen. Als eerste het totaal aantal calorieën. In principe, het onderste is het meest belangrijke. Het bovenste is het minst belangrijke. Extra. Ja, dus waar het vaak fout gaat, is dat mensen denken van ja, ik moet alleen maar gezonde dingen eten. Nou, goed, dat is natuurlijk wel aan te raden. Alleen om op gewicht te blijven of om gewicht te behalen, zeg maar, wat de klant nastreeft, is eigenlijk het totaal aantal calorieën is het belangrijkste. Dus hoeveel je eet? Ja, de hoeveelheid aan energie die iemand inneemt. Dus je kan heel veel groente eten, maar dan bevat het heel weinig energie. En je kan heel weinig cake eten, maar dan bevat het heel veel energie al snel. Nou, in ieder geval dus... als iemand een gezond gewicht wil hebben, dan is het totaal aantal calorieën ten opzichte van wat iemand verbrandt aan calorieën. Ja, dat is van belang in eerste instantie. Dus als iemand wil afvallen, dan zal iemand meer calorieën moeten verbranden dan dat die persoon inneemt. Vervolgens is het, als dat goed gaat, dan is het eigenlijk pas interessant welke macronutriënten de mensen in welke hoeveelheid innemen. Ja, dus die vraag voelde ik aankomen. Macronutriënten zijn eigenlijk koolhydraten, eiwitten en vetten. Dus hele belangrijke voedingsstoffen. Nou, die hebben alle 3 een andere functie. Dus de koolhydraten, die hebben eigenlijk voornamelijk gebruiken we die als we aan het sporten zijn of iets op hoge intensiteit aan het doen. Als we nu
in gesprek zijn. Dus lage intensiteit gebruiken we daar maar een klein beetje van. Ja. En vet verbranden we nu veel meer. Maar als we op hoge intensiteit bezig zijn, maar een klein beetje. Maar je hebt ook vet nodig bijvoorbeeld om allerlei vitamines te kunnen opnemen. Dus helemaal zonder vet kunnen we niet. Nou, dus daarom is na het totaal aantal calorieën en die macronutriënten in de juiste verhouding binnenkrijgen, is daarna waardevol. Voor de gezondheid. Ja. Voor de gezondheid. Misverstand soms, als ik zeg, nou, we verbranden meer vet als we op lage intensiteit bezig zijn, naar verhouding dan wanneer we op hoge intensiteit bezig zijn. Dan denken mensen soms van, oh, maar dan moet ik juist op lage intensiteit bezig zijn om af te vallen. Nee, als je wil afvallen is de energiebalans leidend, dus minder calorieën innemen dan dat je verbruikt. Maar er gebeurt toch iets op het moment dat je koolhydraten op zijn, dan schakel je over op vetverbranding. Nou ja, je koolhydraten zijn normaal gesproken niet zomaar op. Maar als je koolhydraten echt op zijn, dat zie je bijvoorbeeld wel eens in de Tour de France. Als er iemand op kop ligt en ineens komt hij helemaal niet meer vooruit, dan noemen ze dan de man met de hamer. En dan is inderdaad vaak de koolhydraatvoorraad op. Ja. Klopt. Ja. Ja, goed, daarna is eigenlijk pas interessant de vitamine. Ja. Dus nou ja, dat zijn dus de micronutriënten. Nou ja, om die op de juiste hoeveelheid binnen te krijgen. Vitamine C, B, ga zo maar door. Ja. Nou ja, goed. En dat is altijd een beetje natte vingerwerk van heb je er genoeg van of niet. Maar er zijn vanuit de Gezondheidsraad hele goede richtlijnen. Hoeveel je... Gevarieerd eten. Nou ja, de schijf van 5 hebben we het dan over. En de Gezondheidsraad heeft daar een heel mooi grafiekje van. Van hoeveel van welke productcategorie iedereen eigenlijk elke dag binnen zou moeten krijgen. Ja. Die komt straks overigens nog aan bod. Ja. Nou ja, dan de timing van de maaltijden is daarna eigenlijk pas als eerst gaat over de totale hoeveelheid. Het is natuurlijk, als je overdag niks eet terwijl je aan het werk bent en je gaat dan 's avonds alles inhalen, dat is natuurlijk niet aan te raden. Dus daarom een vast ritme is wel waardevol. Gewoon om voldoende binnen te krijgen over de gehele dag. En dan liefst alle macronutriënten een klein beetje terug laten komen in elke maaltijd. Dat is eigenlijk wel het beste. Maar is het echt waar dat als je regelmatig eet, 3 keer per dag, en af en toe eventueel een tussendoortje, dat je dan minder eet dan wanneer je een maaltijd overslaat? Nee, zeker niet. Nee. Kijk, je kan met 6 maaltijden natuurlijk minder eten dan met 3 maaltijden. Als die 6 maaltijden veel kleiner zijn. Maar hoe doe je dat dan? Veel minder energie bevatten. Nou ja, stel ik eet 6 maaltijden, waarvan elke keer groente erbij. Nou ja, die groente die bevat heel weinig energie. Dus ja, het kan best zijn dat die 6 maaltijden dan gewoon in totaal gewoon weinig energie bevatten. En als ik 3 keer per dag croissantjes, friet en frikandellen en weet ik het, Ik heb een beetje friet gegeten. Lekker. Nou ja, goed, dat kan ook. Hè? Dus wij zeggen altijd, maak van zulke soort, eigenlijk lekkere dingen, maak daar in ieder geval geen gewoonte van. En zie je het als een beloning. Maak er een feestje van. Nou liefst wel, maar niet elke dag. Niet elke dag. Ja. Ik stel voor dat we naar de andere piramide gaan kijken, als dat mogelijk is. We gaan over naar bewegen. We komen nog wel terug op het eten, denk ik. Maar we zien hoe het gaat. Inderdaad, klopt. Ja. We gaan naar bewegen, zoals we in het eerste filmpje mensen hebben zien bewegen. Waarom is dat bewegen zo belangrijk? Ja, bewegen is eigenlijk voor alles belangrijk, Frits. Je kan het zo gek niet bedenken. Dus het gezond houden van de spieren, van de gewrichten, om goed te slapen. De botten. De botten, ja. Om lekker in je vel te zitten. Als je veel stil gaat zitten, gaan mensen ook veel minder bewegen. Daar word je ook depressief van, of niet? Ook, dus er komen ook endorfines vrij tijdens het bewegen. Dus ja, eigenlijk endorfines? Is het gelukshormonen. Dus eigenlijk is het voor alles goed. Ja, en dus daarom kan ik niet stilzitten. Omdat je zo goed gesport hebt? Nee, omdat ik endorfines krijg van bewegen. Dat sluit ik niet uit. Inderdaad. Nee. Vertel.
Nou ja, er is nu een piramide weer in beeld over het trainen. Ja, en eigenlijk stelt die piramide weer hetzelfde voor als net bij de voeding. Dus het onderste is het meest belangrijk. En het bovenste is het minst belangrijk. Nou goed, en wij proberen dit de klant altijd heel goed uit te leggen. Consequent trainen is het allerbelangrijkste. En waarom is consequent trainen het allerbelangrijkste? Omdat als je een tijdje niet traint, ga je sneller achteruit dan wanneer je vooruit gaat als je wel traint. Aha. Dat is lullig, hè? Ja, ik ben flink achteruit gegaan, ik hoor het al. Oh, nou, in ieder geval, ja, dat spijt me voor je. Maar daarom is het zo belangrijk om consequent te trainen. Dus als jij 3 maanden 3 keer in de week gaat en je doet daarna 3 maanden niks, ja, kan je weer helemaal van vooraf aan beginnen. Dus ja, dat is niet aan te raden. Nou ja, goed, daarna volume, intensiteit en frequentie. Ja, dan ga je aan mij vragen, volume. Wat bedoel je hoeveel dan? tijd? Nou ja, inderdaad. Dus als je bijvoorbeeld een oefening doet voor je beenspieren. Als je die 1 keer doet, dan is het volume beperkt. Maar als je die oefening 5 keer doet, nou, dan draai je 5 keer zoveel volume. Ja. En dan ga je natuurlijk ook wat extra resultaat behalen. Nou, vervolgens is de intensiteit dus ook heel belangrijk. Hè? Als je lichaam, of eigenlijk als je hersenen merken van... ik krijg dat gewicht bijna niet meer verplaatst. Dan gaat er een prikkel naar die hersenen die tegen de hersenen zegt van... Hey, luister, ja, jij moet zorgen dat die spieren sterker worden... want anders kan je het de volgende keer weer niet. Ja, en als je die intensiteit zo vaak mogelijk benadert tijdens een training... dan ga je de sterkste prikkel krijgen om weer sterker te worden de volgende keer. Ruben, mij is uitgelegd dat als je spieren een klein beetje, zeg maar, beschadigd worden door het trainen, dat het herstel overcompenseert. En daarna dus de spieren iets sterker zijn. Klopt, ja, na spierschade, ja, zo noemen het zijn allemaal kleine... Klein beetje spierpijn, niet te veel alsjeblieft. Ja, nou ja, nee, maar dat klopt helemaal. Je maakt eigenlijk hele kleine scheurtjes in de spiervezels. En dat klinkt heel slecht. Maar dat zorgt ervoor dat ze sterker kunnen worden, ja. Aha. Ja, dus het zijn geen grote scheuren, het zijn kleine scheurtjes. Ja. En die kunnen eigenlijk heel weinig kwaad. Nou ja, dan is de frequentie is ook nog van belang. En dat is hoe vaak je herhaalt? Nou, onder andere. Dus als je bijvoorbeeld 20 herhalingen is meer voor uithoudingsvermogen. 6 herhalingen is iets meer voor pure kracht, zeg maar. Dat doe ik niet meer. Ik moet eigenlijk zeggen, eigenlijk verkeerd. 20 is eigenlijk een beetje kracht en een beetje uithoudingsvermogen. Ja. En als je bijvoorbeeld 10 minuten op de cross trainen of op de fiets gaat staan, dat is echt uithoudingsvermogen. Ja. Cardio noemen ze dat ook wel. Nou, dan is het volgende progressief trainen. Dus wat is dat? Nou ja, dat is steeds ietsje zwaarder gaan. Als jij merkt van het gaat te makkelijk, dan moet je er ietsje gewicht bij of een paar herhalingen extra doen. Om weer die grens op te zoeken van wat je kan, om zo'n sterk mogelijke prikkel te krijgen. Mm-hmm. Ja. Nou, daarna eigenlijk pas, en op YouTube zien we allemaal, dit is de beste oefening en dat is de beste, maar eigenlijk komt daarna Elke pas... Elke oefening is goed, dan beter dan niet oefenen. Absoluut, ja, dat zeker. Goed, de keuze van de oefening is natuurlijk wel belangrijk voor wat iemand wil bereiken. Hè? Als iemand goed wil kunnen lopen, dan zal die meer hebben aan een oefening waar lopen in zit. En balans. En balans, ja. Dan wanneer ik iemand laat duwen of boven zijn hoofd iets laat tillen. Dus nou ja, en de rustperiodes zijn ook van belang als je bijvoorbeeld krachttraining of echt krachttoename wil. Ja, dan is eigenlijk optimale rust tussen oefeningen is 3 minuten. Als je dezelfde spiergroep wil gaan trainen. Dus langer dan als je met z'n tweeën traint om en om. Dat is dan op krachttraining 6 herhalingen heel zwaar. Is die rust te kort? Nou ja, goed, ja, dat zou kunnen. Dat zou kunnen. Ja, ligt eraan hoe snel je het doet natuurlijk. En bij krachtuithoudingsvermogen zeggen ze is 30 seconden eigenlijk wel voldoende. Ja. Maar goed, je kan natuurlijk ook nog een kortere rustpauze gebruiken als jij snel weer die grens wil opzoeken. Ja.
Want als jij, stel je doet maar 10 seconden pauze en je gaat daarna weer 5 herhalingen, nou, dan zijn ze meteen al heel zwaar. Ja. En dan zoek je weer die grens op. Dus dat kan, ja, je kan wat dat betreft ook met rust, rustperiodes kan je best wel spelen ook. Ja. Om je resultaten te optimaliseren. En dan heb je nog tempo van beweging. Ja, nou ja, dat is ook wel interessant. En dat zie je vaak fout gaan als mensen geen begeleiding krijgen. Maar in principe heb je een concentrische fase. Dus ik doe even een duwbeweging. En je hebt een isometrisch, dan staat hij hier even stil. En dan heb je weer een excentrische fase, dat is het gewicht weer terug laten komen. Oké. Nou, die concentrische fase is ietsje zwaarder dan het terug laten komen, normaal gesproken. Maar het is eigenlijk het terug laten komen wat het grootste effect sorteert, zeg maar, Dus op het resultaat. Concentrisch, Ja. excentrisch. Dus je wil altijd langzaam excentrisch gaan, omdat dat meer resultaat oplevert dan snel. Langzaam zakken. Ja, want dan hou je die spanning. En omhoog kun je toch niet sneller, want het is te zwaar. Nou ja, dat is soms wel. Als je goed intensief traint, vaak wel. En doe je het snel, dan is het een rustmoment. Aha. En doe je het langzaam, ja, dan blijft die spanning erop staan en dan haal je er veel meer uit. Dus dat is al een tip die ik vaak fout zie. Ik wil het straks nog even met je hebben over de maatschappelijke consequenties. Maar ik stel voor dat we eerst naar het tweede filmpje gaan kijken, als dat mogelijk is. Leuk. Van de meneer en mevrouw die ook een echtpaar zijn. Nou, ik ben Jan. Leeftijd 66 jaar. En ik sport bij No Time Fit. En ik ben Jenny, ik ben 64 en ook sporter bij No Time Fit. Het is absoluut goed vol te houden. Wij trainen samen 2 keer een half uur per week. Ik train er zelf nog een half uur extra. Ons voordeel is wel dat alle 2 gepensioneerd zijn. Maar het is absoluut heel goed vol te houden. Absoluut. En ook conditioneel is het goed vol te houden, want je start vanaf een bepaald punt en daarna zijn het alleen maar stappen voorwaarts die je maakt. Dus het wordt steeds beter vol te houden. Nou, het eerste dat ik bereikt heb, is dat ik nu het laatste half jaar, ik ben al meer dan een half jaar aan het sporten hier, al langer. Maar het laatste half jaar ben ik nu 25 kilo afgevallen. Dat heb ik bereikt. En ik voel mij beter. Nou, ik val niet zo heel erg hard af, maar ik voel me lichamelijk een stuk sterker en beter. Kan de hele wereld aan. Ruben, wat zijn de maatschappelijke consequenties van zo'n leefstijlprogramma? Ja, het leefstijlprogramma, dat is een programma wat vergoed wordt vanuit de zorgverzekering. Hè? Daar doe je op, denk ik. Ja. Nou ja, goed. Kijk, waarom ze het vergoeden is natuurlijk omdat... waarom zorgverzekeraars het vergoeden is, denk ik, omdat ze verwachten kosten te besparen op later andere medicijnen. Ja, omdat mensen met overgewicht, die zijn eigenlijk de bottleneck voor de zorgverzekeraars, omdat die de meeste kosten... Suikerziekte, bloeddruk... hoog cholesterol ook vaak inderdaad. Ja, en dat zijn eigenlijk veel dingen waar we dan vaak op coachen. Nou ja, goed, en als mensen natuurlijk gezonder gaan leven is sowieso natuurlijk ook voor die mensen heel fijn. Ja. Wat zijn we nog vergeten? We hebben het gehad over voeding. We hebben het gehad over bewegen. Jij geeft ook lessen, elke maand een les met een thema dat past binnen het leefstijlprogramma. Ja, nee, dat klopt. Ja, die thema's zijn heel uitlopend, maar dat is eigenlijk binnen het leefstijlprogramma. Inderdaad gaat het over voeding, gaat het over beweging, maar ook slapen, stress, omgaan met stress, ontspannen. Maar ook multitasken bijvoorbeeld. Dat is ook iets actueels wat vaak veel stress met zich meebrengt. Dus het is eigenlijk heel breed. En allemaal als doel dat mensen een gezondere leefstijl gaan hanteren. En wat eigenlijk vaak terugkomt, is bijvoorbeeld het hoge cholesterol, de hoge bloeddruk en de diabetes. En daar proberen we die mensen dan individueel echt op te coachen. Ja. Ik stel voor dat we tenslotte nog heel even over de voeding praten. We hebben een voedingwijzer, die kunnen we even bekijken. Ja. Kun je daar wat over vertellen? Ja, dus die voedingswijzer, dat komt eigenlijk neer op wat de Gezondheidsraad vindt dat we met z'n allen op een dag zouden moeten eten. Ja, dus dat is eigenlijk even los van wat we lekker vinden. Ja, want we eten vaak wat we lekker vinden. Maar dit is gewoon, dan krijg je alles binnen wat je nodig hebt, zeg maar.
Nou, het staat nu op het scherm, dus vandaar dat ik ook even naar daar kijk. Nou, eerst staat 200 gram groente, omdat dat nog een oud dingetje is. Het moet eigenlijk al 250 gram groente per dag zijn. Doe maar. Ja, dat mensen zouden moeten eten. En dat doen eigenlijk heel weinig mensen. Ja, dus als we hadden het net... ja, dus niet iedereen vindt dat even lekker. Maar waar we het net hadden over afvallen. Nou, mensen kunnen al heel veel winst maken door gewoon die 250 gram groente te gaan eten. Omdat dat bevat heel weinig energie. Maar wel veel vitamines en mineralen. Zeker, ja, dus om genoeg micronutriënten binnen te krijgen, dus vitamines en mineralen inderdaad, is groente van belang, van groot belang. Ja. En 400 gram is ook goed. Ja. En daar staat ook 200 gram fruit. Nou, dat is eigenlijk bijvoorbeeld 2 normale appels of 2 trosjes druiven. Ja. En misschien wel 5 mandarijnen. Ja, dus er wordt ook vaak gezegd 2 stuks fruit, maar eigenlijk is het 200 gram. Ja. Dus als je niet weet hoeveel gram iets is, dan dus kan het waardevol zijn. Dus als je druiven eet, moet je er wel meer dan 2 eten? Ja, 2 trosjes. Ja, en niet het hele bakje, want het bakje is vaak 500 gram. Ja, dus dat zien we ook wel eens. Nou, dan is het tweede is ook wel interessant, want 2 sneetjes volkorenbrood. Nou, ik ken weinig mensen die zo weinig brood eten op een dag. Dat is goed voor je darmen. Vooral die volkoren natuurlijk, daar zit veel vezel in. Die zijn heel goed voor je darmen. En die geven ook een verzadigingsgevoel. Ja, dus als jij volkorenbrood eet, dan zal je veel langer vol zitten en veel sneller vol zitten dan bijvoorbeeld een bewerkt wit brood. Ik stel voor dat we niet het hele schema afwerken. Je hebt ook iets eerder er wel wat over verteld. Maar mensen kunnen de schijf van 5, heet dat? Nou, dit is niet... Ja, eigenlijk komt het op hetzelfde neer. Ja, de schijf van 5 noemen ze het... Dat kunnen mensen opzoeken, hè? Want... Absoluut, ja. En ik raad aan, als mensen dingen willen opzoeken... dan in ieder geval de Gezondheidsraad... En het Voedingscentrum. Voedingscentrum is een hele goede bron. Ik wil je heel erg hartelijk danken. We hadden inderdaad een energiek gesprek. Dankjewel. En ik ben blij dat je gekomen bent en dat je mijn coach bent. Maar dat valt een beetje buiten de uitzending. Maar we hebben er geen geheim van gemaakt. Want dat is niet eerlijk naar de kijker. Ik ga naar de kijker. En ik ga de kijker bedanken voor het kijken. Ja, volgende week en de weken daarna zitten hier een aantal collega's met andere gasten. En ik hoop dat u dan weer kijkt. Fijne avond.